schieten. Je moet met schep of moet je in de grond graven. En dan moet je goed kijken of je aardappelen ziet. Ik hier het nou verhierd aan een polderboer. Nou, die polderboer die had de meeste appels eruit halen. Met het laatste stukje kon hij er niet uitkrijgen, zei dat laat ik zitten. Nou ja, toen hebben wij betaald van, nou ja, dan is het dat zitten. Nou, dan hebben we een oprop en wie de appels hebben, wil die met ze eruit halen. Dus hebben je maar een keer een oproep gedaan op Facebook en in één keer kwam er een heel soort meisjes en ja, prachtig. Alle gebijen mooi en het was echt een snijden, weer echt een gezinsuitje van een heel soort meisjes. Journalist, maar rapen, hè? Precies het. Dat is een echt sierpaard. Het is heel gezellig. Ja. Heel leuk. Dat je al een meisje kennen. Ik krijg al reacties op Facebook van dankjewel. En een heel soort reacties van mensen die het weer uitdelen, hè, aan de oren. En dat vind ik zo mooi. Een man, je weer een vrouw met een politie bij die weer krijgt scheiden. Dus ik zei ik kan het iets scheppen. Dus nou, ik zei ik kan hem wel scheppen. Dus kan je van mij dan wel even gebruiken. Nou, dat ben dan een mooie ding. Nou, die ben er dan zo blij mee. We zijn hier appels aan het rooien voor onze zwarfborkerij. We moeten net elke jongen, weet ik wel Chinees, maar meestal moeten we maar 12, 13 mensen dat wij toch wel aan tafel zitten. Ja, en er zijn 12 bewoners bij ons, dus die moeten er even niet. We hebben ook scheppen dan? Jere. Nee, ook niet. Nou, ja, je moet je mooi dit. En hoe lang ga je hem nog terug? Nou, tot de puur vol is. En dan hebben die is we nog vol, niet? En dan hebben we hem nog, denk ik. En om het ik wat hè nou? Ja, we zijn niet zo hebberig. We zijn het hebberig. Maar dat is ook graaierig. Hè? Dat is net om de eerappels te hebben, maar om de eerappels te zieken. Nou, raap nou maar. Hè? Ja, raap, er moet wel wat rapen vallen. Ik zie genoeg hier, ja, nou. daar. Ik hoop ook dat mensen die dit zeggen, ik eens wat. Er binnen genoeg die weet wat vet jou, maar als je wat hebt en je weet de mensen te kwaad komen, jou het maar. Jou maar vet. Ik vind het heel gek dat het zo bijzonder is dat wij dit doggen. Ik vind een heel aparte reacties, want ik denk dat het vanzelfsprekend is dat je de doggen. Voor de oren mensen om je heen wat zwaartje. Ja, goeie. The original King Stuffing. Goeiedag, prima. Kom maar meneer. Hij doet net zeer, hij doet net oud. Nee, echt waar? Nee hoor. Ik wil graag wat eitjes. Ja, dat doen we even. Prima, zullen we het zo doen? Prima, hartelijk dank. Ons nu, ja, Joek. 1 november 1920. Ja, dat is heel wat jaren geleden, dus 45 jaar geleden haasten. En daarom haak ik op 30 oktober op. Dan ga ik het correct 45 jaar op elkaar behouden. Hoe ben je al doet iets in het vak te longen gekomen? Nou, ik heb op een gegeven moment een week of 6 op kantoor zitten. Toen was toen nog de CCF weer. Maar ik moest niet eerst. En ja, dan moest ik die tijd even opbruggen.
Dat wie ongeveer hier. Maar op een gegeven moment, wie mijn zin net vanzelf. En dan kwam er een bij me en die man die kon wel en die stiep op een merken met cheese. En die zei, die wil wat ouder. En toen zei er op een gegeven moment, nou, hij zei, als je bij mij komt, hij zei, ik zal je helpen. Voor het wij. En dan krijg je voor 25 goeden in een week en meer. Nou, ik denk dat ligt erop. Ja, voor 25 goeden in een week, dat doen ik 100. Witloof, smeerkaas, koffiemelk, vanillejoghurt of vla. Ja. Ja, nog? Ja, kan het missen. Goed zo, die weer voor jou. Bedankt. Ons ja, dat we. Ja, dat is de laatste dag. Ja. En hiermee beloofd, hij zei, had ik ophouden, maar is toch de zaak. Hè. Maar ja, dat rond een beetje was. Want een schoonzoon van hem die raakte werkloos. Nou ja, het hemd is nader dan de rok, zeiden we dan. Dus die kregen de zaak. Maar hij zei, ik ga wel wat kunde hier of daar. Hij zei, we gaan eens even naar de Friese Bond van Melkhandelaren. En dan kan ze hem opboeren. Nou, dat lijkt me ook wel goed daar. Ja, de mensen weten dat je opharen. Ja, dan krijg je dan een hele patroon van tanken bij de mensen. Dat ze, ja, je houden we straks op. En hoe voelt dat nou? En vallen je ook in het gat? En zo. Nou ja, de kerst die vraagt zo wel. Nou, hij valt vers net in het gat, ja, dat zal wat daar vallen. Had je nog eens een dag verfilmd in dat zwarte gat, dat komt al. Misschien was je dan wat leger nog wel harder. Ja, een schuttersputje graven. Waar weet. Ja, nou, ik zie dat net zo zitten. Ja, ik denk dat dat wel wat daar valt. Ja. En mijn vrouw die had me al beloofd laatst van een paar weken waarom ze zei, de eerste wat ik aan de dag thuis wist, zou ik de jippelskillen leren. Dus als dat nog maar in de gaten was, ik zal erom denken.